Veel vaders blijken op te scheppen tegen hun dochters. Deze heet Frank Cardon. Hij denkt dat hij kan voetballen. Joyce, het gaat om jouw vader, hè? Ja, want... Vertel eens. Hij is altijd heel bij de hand, terwijl als je bij jullie één tegen één ziet, dan zegt hij altijd van nou, ik kan wel van iedere Ajax-ziet winnen en zo. En dat kan hij dus niet. Nou, zegt hij dat? Hij zegt dat hij één tegen één van elke Ajax-ziet kan winnen? Ja. En daar word jij natuurlijk een beetje moe van. Ja, en daarom heb ik een fax gestuurd. Ja. Dus... Of wij daar wat aan kunnen doen? Ja. Nou, ik denk het wel. Zal John van den Brom de man zijn die de dagdroom verwoest, waarin duizenden ouder wordende mannen zich vastklampen aan een lang vervlogen jeugd? Hoeveel dromen achter de ramen? Hoeveel illusies nog in de trappenhuizen van de voorsteden? Frank Cardon is in elk geval klaar voor het grote werk. Ja, daar sta ik. Daar sta je nou. Ja, bekende bekken. Daar sta je nou. Nee, maar ja, dat lijkt me. Dan moet je het even laten zien natuurlijk. Of jij even van Ajax ziet kan winnen, in dit geval dan van de Brom. We gaan gewoon even naar beneden, naar buiten. Ja. We zetten even een paar doeltjes neer. Ja, nu gaat het trek gebeuren, je aan, trek je gimpen maar aan, ja. En dan ben je aan de beurt, hoor. Ik heb hem gezien tegen Besiktas, dus het moet lukken. Ja. Vanavond in de 1 tegen 1, John van den Brom en Frank Cardon. In het begin was er de straat en een bal en miljoenen jongensdromen. In de straten van Napels en Rio, van Manchester, Madrid en Amsterdam-West. Ik was die Stefano of Frans de Munk. John van den Brom is John van den Brom. Iedereen zijn eigen ster in dit theater van de straat. Cardon gelijk tegen Van der Brom. Een sensationele ontwikkeling lijkt in het verschiet te liggen. Van der Brom valt aan. Prachtige beweging, maar over het doel. Van der Brom. Ai. Een wiel en een scheidsrechter in de weg. Van der Brom, 2-1. Cardon probeert het nog een keer. En daar verdwijnt de bal onder de auto. En aanschouwen we een ritueel van eeuwen. Cardon nog een keer. Gaat hij nou weer onder de auto? Nee, gelukkig. Van der Brom verovert de bal. En het is 3-1 voor John van der Brom. Ik zal het echt nooit meer zeggen. Nooit meer zeggen, hè? Nooit meer, nooit meer.